Welkom bij Boppenslag Café. Joen is een echt familiecafé, want Pieter Huustra is de gast. En de trainer van FC Greens had zijn broers Auke Willem en Gesines Huustra mijn naam. Een Huustra Café dus van de Joen. En zonder publiek ben we nergens, dus Pieter het nog meer familie in mijn naam. En voetballers van VV vooruit uit mijn naam. Ja, Pieter Huustra te gast, de trainer van FC Greens. Nog een dikke week, 30 januari, nieuwe week snijn, dan is de Noordelijke derby weer. Die tussen Sportclub Heerenveen en FC Greens. En dan willen er natuurlijk FC Greens supporters naar het Heerenveen komen. En wat is er nou? Ze moeten maar een autocombi komen en ze binnen helemaal in de war. Ze vinden het net leuk. Of net, John Schuurder? Nee, leuk vinden we het niet. Zeker niet. Nee. We zijn er druk mee bezig op dit moment. En de autocombi is opgelegd door de driehoek, de burgemeester en de politie in Heerenveen. Omdat er vorig jaar wat problemen zijn geweest. En een autocombi betekent, en dat moet ik eigenlijk voor de mensen even uitleggen, dat je rechtstreeks van het stadion van FC Groningen naar het stadion van Heerenveen gaat in een bepaald tijdsbestek. Hartstikke mooi toch, met z'n allen op naar Heerenveen. Ja, maar normaal gaan wij altijd met vrij vervoer heen. Ja, en dat maar dat kan nu toch ook met de auto? Ja, alleen je moet gewoon even op tijd je kaartje halen. Ja, maar dan kun je niet meer het centrum van Heerenveen in om een biertje te drinken dat met elkaar. was nou ook de bedoeling van die autocombi. Ja, en dat is het probleem. Maar waarom is dat nou zo'n groot probleem? Nou, de driehoek, de burgemeester en de politie, die vinden dat er vorig jaar wat problemen zijn geweest in Heerenveen. En dat willen ze dus niet weer. Maar waarom is het voor jullie nou zo'n groot probleem om met die autocombi te komen? Omdat wij een wedstrijd tussen FC Groningen en Heerenveen zien wij als een hele gezellige dag. Dat is niet alleen de wedstrijd, dat is ook wat er omheen zit. Dat gevoel wat je erbij hebt met supporters optrekken naar Heerenveen. En dat zijn bij ons hele specifieke wedstrijden, net zoals Ajax Feyenoord. Maar goed, dan gaat het dus wel mis ook. Dat kan. En dus zegt de burgemeester van Heerenveen, doen we niet meer. Nee, en ik heb met de burgemeester van Heerenveen heb ik gesproken en met de politie. En ik heb gezegd van, waar draait het uiteindelijk om? Je gaat met 500-600 man ga je Heerenveen binnen. Er zijn 6, 7, 8 raddraaiers bij. Dat geloof ik direct, dat is verder geen probleem. Pik ze eruit. Ja. Maar anders zijn steeds de mensen, de klos die van goede willen zijn gewoon. Ja. Jullie zijn het er niet mee eens, jullie gaan protesteren. Ja. En hoe dan? Wij vertrekken vanaf die zondag vanaf Groningen in een hele lange stoet. Dat is de bedoeling. Dan gaat een grote dubbeldeksbus gaat voorop met allerlei spandoeken enzovoort. Je krijgt eigenlijk een stoet van bijna 7 kilometer aan auto's. Er komen 1300 supporters naar Heerenveen. Het is helemaal uitverkocht. Er gaan 6 bussen heen. Er blijven ongeveer 400 auto's over. Dus inderdaad een stoet van ongeveer 7 kilometer. En daar zijn we bezig te organiseren op dit moment. Weten jullie wat de minimumsnelheid is op de snelweg? Ja, dat is ongeveer 70 kilometer per uur. En dat gaan jullie aanhouden? Ja, want ze hebben mij voorgerekend, de politie in Groningen. Als de voorste 70 kilometer per uur rijdt, moet de achterste 140 rijden om bij te houden. Okay. Zo werkt dat in de praktijk. Oké, dat wordt een hele lange, langzame stoet. Dat wordt een stoet die duidelijk zichtbaar is, waar we een statement willen zetten waar het om draait. En wat wordt de uitslag van de wedstrijd? Nou, dat is geen probleem. Er is 2 vingers in de neus en 3-0 voor Groningen. Ja. En ja, ik zit hier in de hol onder leiding van hem, de grote Pieter. Ja, zo is het. Ja, hij doet het toch goed? Hij doet het goed. Ja. Dat wil ik nog vragen. Ja. Hij doet het goed? Ja, het is uiteraard anders dan met Ron Jans. Maar Pieter is een jonge trainer en je merkte direct vanaf het begin met de voorbereiding van de trainingen dat hij toch op een andere manier erin staat en anders gaat voetballen. Oké, we gaan het zien. Wat was het ook alweer? 3-0? Voor 0-3 hè? 0-3? Ja. Oké, heel veel succes en sterkte. Dankjewel, 30 januari. succes. Oké. Nou, dat gebeurt dus stak om weken. Dadelijk met Pieter Huustra, daar hoef je er en zijn broers. Eerst maar eens even zien wat er om de aankomende weken afspelen op de Frieske Velden en ijsbaan. A Star is Born. We hadden deze week een nieuwe held bij kregen. Hij komt van Bantegeer en docht een short track. Het hele weekend hier hij u in de besnijing. Zijn naam? Shenky Knecht. Ja, dat was fantastisch. Dat vinden wij ook. Shenky is een echte Fries. Nuchter en to the point. Als het net gaat, dan is het allemaal kut.
Dat is heel wat oor, zoals die keurige Ron Jans, die trouwens ik een beetje, maar dan ik maar een heel iets beetje hier, hem zelfs voor de gek had. Ik heb nog steeds het gevoel dat we eigenlijk gewoon gewonnen hebben. Maar dat is net zo. Jereveen verliest met 2-1 van Excelsior. Dat is jammer. Ja, nou, hij behaalt gewoon even, maar dat lukt aan voorbij, hè? Waarom naar de nieuwe sterren? Want bij Cambuur is er ik hier opstaan. Ja, klopt. Bob Schepers. Hij is waarom op het oude nest en liet hem voort van zijn goede kant zien. 1 doelpunt en een assist. Lieke heel makkelijk te winnen, maar Je moet je tegenstanders kunnen blokkeren, je moet ze uit kunnen spelen. En dat koe hij alle jaar. Bob wie de man. Maar de man van dit weekend is en bloot Sjenkie Knecht. Tjonge jongen, wat een kanjer. Vindt hij mem? Maar alle oren ek. Ja, dat was fantastisch. Sjenkie Knecht, dat wie en die komt ik weer om. Pieter Hustra, de best een goede trainer, zei de man van de supportersclub. Bevalt het hier een beetje daar in Greens? Ja, het bevalt me goed. We hebben een hele goede groep, leuke groep, hard werken in de groep. Dus samen met de rest van de technische staf, die natuurlijk heel belangrijk vinden. Ja, kunnen we echt goed werken. Dus, En dus goed de winterstap uitgaan. nou ja, de winterstop hebben we natuurlijk even een tier dat we even de zin wat konden verzetten. En, ja, we hebben een goed trainingskamp best en de eerste wedstrijd is alweer voorbij. Dus we zitten weer in de volgende ronde. Het is geen muiden, hè? Ja. Toch een beetje moeizaam, 3-2. Oh, ik vond het wel mooi van. Ja? Vind dat Maar het klinkt toch als... Ja, maar daarom is het vaak beter dat je er even west bent. Hè? Want dan kiest de eerste keer de chance dat het toch nog wel vrij... tenminste, ik vond dat we vrij goed speelden. En al met al, dat vind ik eigenlijk het belangrijkste van deze wedstrijd. Weer een mooie happening. Ik de meest vergene muiden die enorm hun best doen om er wat moois van te maken. Ja. En dat is zeker lukt. Oké. En het komend weekend staat er een pittig potje op het programma. Ja, dat is duidelijk. Sint-Twente. Sint-Twente, nou, mooiere testen minder eigenlijk net voor u. Dus Nee, nergens benauwd wij zullen voor. er uit. Nee, Ja. je hem kunnen mooi lanceren komen. Nou ja, precies. En Ja. zo zullen we er ook naar. Maar vooral is het weer een mogelijkheid om te zien of u zal kunnen meten met dat soort ploegen. Ja. En wij geloven er verst in en ik ben erg benieuwd. Ja. Nou bist ook trainer van FC Greens, maar hij heeft echt een gigantische carrière achter de rug. Als voetballer en ik als trainer al. Zullen we even zien? Ik vind het best. Doe. Pieter Huistra is binnen in Guayengeer en opgroeid in Drachten. Daar bij de Drachten Boys begint hij zijn voetbalcarrière. Hij valt op en verhuist in 84 van 3 jaar naar de FC Greens. Hij wordt verhuurd aan Veendam en speelt er zo goed dat trainer Kees Rijvers hem naar Twente helpt. Bij de Tukkers krijgt hij een basisplak. Het wordt zo goed dat hij geselecteerd wordt voor het Nederlands elftal. Zijn individuele acties zijn heel goed tot dusver. Daar is Van Basten. Wat een schitterende aanval en een goed begrepen kopstoot. En laten we eerlijk wezen, dit is een goed stel hoor. Door een blessure mist Huistra het WK in 1990 en komt hij net verder als 8 in het land. Nog datzelfde jaar verhuurt hij naar Schotland, naar Glasgow Rangers. Een groot succes, want de Rangers worden 4 jaar achter elkaar kampioen. Tierra maar coach Wim Jansen gaat de drachter het avontuur in Japan bij Hiroshima Sanfrecce. Watashi wa Pieter Huistra desu. Na 2 seizoenen keert hij weer bij Greens. Daarna wordt hij ondertussen door het Belgische Lierse SK. Daar rekken hij zwaar om zijn hakzine, oftewel zijn Achillespees. RBC wordt zijn nieuwe werkjouwer, maar in Roosendaal speelt hij nooit een wedstrijd. Huistra rocht hem op het trainersvak. Hij krijgt een kans bij de jeugd van Greens wanneer hij assistent wordt bij Vitesse. Daar werkt hij onder oren met Aten Mos. Na 3 jaar in Arnhem wordt hij trainer bij Jong Ajax. En hij is zelfs tijdelijk assistent-trainer van Van Basten. December 2009 wordt bekend dat Huistra de opvolger wordt van Ron Jans bij FC Greens. Het liep het een heel mooi uitstippelde carrière. Nou ja, in het voetbal is weinig uit te stippelen. Dus het is, kijk, op het juiste moment moet ik wat voorbij komen. Ja. En, maar als ik erop waarom zelf, ja dan Best wel onder ben ik wel blij hoe het al je roen is natuurlijk. Ja, En ja. ik kan een hoop dingen mooi maken, een hoop verschillende landen zien. En ja, ik denk dat dat voor de hele levenservaring al geweldig is. Ja. Broers, Gesines en ook Willem. Hier neemt dit nou vroeger van hem tocht? Gesines? Nou ja, ik wist ook al van het begin gewoon dat het een goede voetballer weer.
En nou ja, in mijn eigen is alles vrij natuurlijk gang. En dat het uiteindelijk, ik in het trainersvak, dat die succesvol zou zijn, verbaast mij persoonlijk net. Nee, heeft altijd trainer worden, Pieter? Nou, eigenlijk in Japan begonnen. Daar wie ik met Wim Jansen, die twee Japanse assistenten die eigenlijk het Engels net zo heel goed onder de knibbel hierin. En ja, ik was vaak broektik als klankbord voor Wim Jansen. En, ja, dan kom je erachter waarom die bepaalde oefeningen doet, hoe ik in spelen, hoe hij het probeert op spelers goed te brengen. Dat speelt mij heel erg aan. Ja. En daar is het eigenlijk een beetje begonnen. Ja, ook Willem, wat maakt het hem daar een goede trainer? Want hij komt altijd zo beskieren hoor. Nou, ik denk dat misschien wel juist zijn kracht is. Dat hij net alles zelf wil, maar dat hij de meeste momenten mobiliseert. En ik denk dat hij een hege mate van sensitiviteit heeft. Dus dat hij heel goed onveelt wat er gebeurt in de groep en om hem heen. Ja. En dat hij op basis daarvan gewoon acties neemt. Ja, hem nou dezelfde karakters als Pieter? Nou, ik denk wij beide wel gezien. Dus denk ik misschien wat is het grote verschil maar je gezien is? Oh, dat is driester. Zo is het. Ja. Ik zou het net zeggen, maar... Hem vroeger een soort met elkaar knokt? Ja, het is wel mooi altijd, wie was je vrouwen. En gezien is Nick, ik is de jongste en ik ben de oudste. Wij speelden vaak 2 tegen 2 tegen Auke en Hans. Dat waren dan de middelste. Dat paste precies, dus... Het hele huis is oud-Brutsen. Oh, echt weer? Maar vrouwen van die basketbal, jongens. volleybal, voetbal. Ja. Maar de komst heel beskierd noer, Pieter, altijd heel rustig. Vies dat zelf ik niet kracht of zo zelf wel eens hebben van maar wel eens wat meer in batsen? Oh, ik weet net of iedereen dat vindt, überhaupt. Ik doe het zoals ik denk dat het moet. En, ik denk dat er wel wat dat betreft een verhoring in het hele voetbal in plak vind. Het is net meer de hoofdtrainer die alles bepaalt. Vooral bij die clubs natuurlijk hebben we een technisch manager, een algemeen directeur. Nou, bij Grains ben dat ik, meesten die voor de continuïteit zorgen. Hans Nijland en Henk Veldmaten. En dan een technische staf. De groepen die zijn wurg grut, de spelersgroepen. Maar om daar het maximale rendement uit te halen, dan zust ik zo goed mogelijk moeten trainen. Dat kan ik net alleen. Daar heb ik mijn assistenten voor nodig. Ik heb er hele goeie bij, Erwin van der Looy en Ruud Hesp. En ja, maar als je trainen samen, nog wat meesten, kunnen we dat aardig. Maar dat is wel echt een leader, zeg maar. Dat is wel echt leiderschapskwaliteiten. Nou ja, dat zal ik nog moeten. Heb je die? Ik ben les bij een training geweest, maar dan is het heel duidelijk wie de leiding heeft. Ja. En dat rustige en bescheidene, want ik wil even, omdat de regie zit heel te roepen dat wij even ophouden, maar ik wil even één dingetje zeggen, want omdat ze beskieren oerkomst en cool en collected, zeggen ze dan, toch even dat een fragmentje met die grote maat, Gert-Jan Verbeek. Ja, test. Zijn er nog vragen? Want ik sta op punten van vertrekken, het duurt mij te lang. Dus als er nog verslaggevers die vragen hebben, dan nu graag, want anders ga ik weg. Interrumperen even als dat mag. Nou, is het niet erg, vind ik. Ik ben bezig met de vragen. Als er klaar is, geen vragen meer van mij zijn, ga ik weg. Nou, dus ik interpreteer jou even. Dus als er geen vragen meer zijn, dan ben ik klaar. Nou, ja? Geen vragen meer. Oké. Mooi zo. Pieter, gaat gefeliciteerd. Ja, overwinning. Dankjewel. Volgens mij zei ze ook wegwezen maar dan. Zinnen. Hij moest de bus halen. Ja, maar dus, dat zei ze niet. Wegwezen maar. Ja, nou, dan moet het ik. Ja, zo wist ik. Nou ja, op dat moment, de persvoorlichter die het buis, dat is voor mij een belangrijke man. En ja, daar moet ze net vol aankomen, dus... Er wist wel je als een tijger die er dan voor stinkt. Van dat op dat moment blikt dat zo te wezen, ja. Ja. Het hij altijd zo west? Ja, denk het wel. Vroeger denk ik wel. Dat is juist in de voetballerij, daar weer die soms heel explosief en expressief. En dan uit die het dan kan ik wel heel goed analyseren. En dat is denk ik een kracht voor een trainer. Ja. Dat trainers die alleen maar langs de lijnen rennen en razen roepen, daar luisteren geen speler naar. Ik denk dat spelers naar me te denken. Nou, dat is volgens mij de filosofie die Pieter heeft. Ja. En een beetje bijsturen. Ja. Nou, dat doet hij goed. Hij is zeer fanatiek. Dat vergist ze meestal zich wel zien, maar hij wil nooit verliezen. Dus wat dat betreft is het een goede eigenschap. En dat het altijd zo west? Het is altijd zo west. Zullen we even naar vroeger weer om? Want het voetballeven begon bij de Draagster Boys. En we hadden een oud trainer en ploeggenoten van die tijd op te rommelen om uit te vinden of het doelduidelijk weer dat zo Safie komen zoest. Sportpark het Draagsterbos. Op dit veld zette Pieter zijn eerste stappen als voetballer.
In het shirt van Drachtster Boys draaide hij al zijn directe tegenstanders gek als linksboeten. Maar wie hij nou echt zo goed, of wie het Drachtster collectief dat hem zo sterk maken? Het was een heel leuk stel met een paar fantastische voetballers. Waaronder onze Pieter natuurlijk. Geweldige linksbuiten. Simon Kooistra. Dat was eigenlijk het boefje van het gezelschap. Sherry de Boer was rechtsbuiten. René de Wilde, hele goede voetballer. Niet op de foto staat Sietse Miedema, maar die kwam later bij ons en dat was onze middenvol. Het was de tijd van Floris en Q en Q. Je ging van huis en altijd volledig in tenue. En minstens 2 uur te vroeg. Pieter, wie toch een voetballer die er met kop en schouders bovenuit stutst. Dat is wel sinds eigenlijk vanaf het begin. Nou ja, wel makkelijk om de bal in te leveren natuurlijk. Ja. Want Pieter die deed er wel goede dingen mee. Wij pakten ze af en je leverde de bal bij Pieter in. Maar toch, wie er echt wel het nodig op het spul van Pieter aan te merken? Zijn meeverdediger was in die jaren, dat moest nog wat verbeteren. Ja, hij verdedigde net echt mooi. Ja, vond hij niet het allerbelangrijkste hoor, van het voetbalspel. Dat heeft hij later beter geleerd. Net alleen op het voetbalveld blonk Pieter uit. Nee, dat was best wel een beetje irritant soms hoor. Ik bedoel, als je een tafeltenniscompetitie deed, dan nou ja, je deed wel mee, maar dat was meer voor de lol, want Pieter won toch. Of op zaterdag kon hij niet voetballen. Ging je vieljeppen, ja, dan kwam je terug als Fries kampioen. In de wintercompetitie met korfballen, dan werd hij weer kampioen. Is dat de irritantste eigenschap van Pieter Huistra? Nou, misschien wel ja. Maar hij nooit aan Pieter merken kan dat hij dat oorspielde dan oor. Hij beloofde gewoon Pieter is Pieter. En ja, wat daar dan gaat, is ook heel weinig verhoording van Pieter van vroeger. En nou. Zie je hem vroeger al een trainer of een grote leader in hem? Nee, dat niet echt. Nee, hij was daarvoor op die leeftijd wat te bescheiden. Hij was wel heel erg slim al, intelligent. Maar echt een leider, nee. Pieter stond altijd wat achter hem. Zeg nou even eerlijk, man. Pieter had toch eigenlijk alles aan Jim te danken, of net? Ja, eigenlijk wel. Ja. Hij heeft van ons geleerd, denk ik, hoe je een team moet maken, hoe je dat moet vormen en dat je het met z'n allen moet doen. Dat heeft hij denk ik in de jeugd bij Drachtster Boys geleerd. Nou, Jim Gerrit, zonder deze man heeft Pieter nooit zo vier kwam. En nou ja, dan weet ik nog wat te vieren van de week. Ja jongens, Pieter, gefeliciteerd hè? 44 jaar, bedankt voor het gebak. Van harte. Gefeliciteerd Pieter. Gefeliciteerd Pieter. Ja, bedankt voor het gebak. Ja, even nice welkom, of net? Ja. Zij hier nog net echt een leider in die zoon. Dat ken ik net op zijn jonge leeftijd natuurlijk. Maar het dat bij Drachtster Boys, het dat wel belangrijk was voor... Ja, we zijn ook gelijk daarin. Want bij Drachtster Boys, en dat waren vooral Harry Rondhuis samen met Theo van der Werf, zorgden daar wel voor dat ik niet te gek moest doen, want iedereen weer even belangrijk. En ja, dat waren er wel echt, ja, dat is heel belangrijk. Ja. En terug, want dat vind ik nou dat is nou eigenlijk mijn stokpaardje, het groepsgevoel. Ja. Het samen doen, dat is eigenlijk de essentie van voetbal, vind ik. Ja. Dat is heel erg belangrijk. Ja. De twee broers van die zijn net verder gegaan in het voetbal. Dat is een hele goede tennisser geweest. Misschien nog wel, maar vroeger in elk geval. Dat is goed in kwarbal. Waarom net in voetbal verder gaan gezien is? Nou ja, we zijn wel dusdanig competitief, maar de broers onderling dat we in van onze eigen sport de beste wonen wezen. Nou ja, en als iemand dacht van ik haal je het net ten opzichte van de oren, dan kom je eigenlijk terug in je eigen sport. Dus koest hem dan net ik kon een voetbal net inhouden, dus ik denk nou met tennissen blook zou je wel voor, dus dan doe ik dat maar. En hielde dat voor jou ook, Willem? Dat hielde voor mij, daarom ben ik ophouden met tennisje. Oh, wat is dat een vermoeiend besef, daarom is Pieter ophouden met 4 jaar. Wat heb je toch? Wij beter ja, en daarom is Hans, onze vierde broer, die is mij alles ophouden. En die had maatschappelijke carrière maken. Dus, en die is daar het beste in. Zo competitief wie dat je hem gewoon net, als hij beter weer, dan beziek ik wel wat oors. Ik gewoon praktische reden. Hè. Toen ik begon, toen mocht ik pas lid worden bij het voetbal op die 8e. En bij het korfballen al op die 6e. Dus ja, toen ik lid was, toen woen ze al heel lid worden. Het kon net bij het voetbal, dus toen ben ik maar geen korfbal. Nou, kwarbal, daar hebben we het even over. Want we hebben, ja, spietig genoeg, van die geen beelden als tennisser, maar van die wel als kwarballer. We jaren even hoe het toen ongeveer met die ziet. Okay.
je bent pas in de picture als je in de hoofdklasse zit. En misschien dat ik wat dat betreft volgend jaar ik wat meer opval. Ik denk dat je toch in de hoofdklasse eerder in beeld verschijnt. Maar ik denk dat hij dus een aantal dingen nog moet verbeteren. Dat is dus toch zijn flegmatieke, ja dat heeft hij. Dat moet hij toch uit zijn spel halen en met name verdedigen. Is dit het flegmatieke in die spel? Dit doen we normaal in de dwarfstrit op de Schelling, maar blijkbaar wat wie ik in dit? de hal. Ja. Ja. Kampioenschap, ik denk dat we hier kampioen van ja. Maar flegmatiek, wie is het? Nou ja, ik denk dat het een beetje hetzelfde is wat Pieter als linksboeten hier. Dat flegmatiek, wat het in ieder geval flegmatiek lieken. Dat zou veel altijd voor u zelf net. Maar ja, van buiten ja, is dat altijd flegmatiek. En ik denk van ja, interessant. Het gaat er uiteindelijk om als wat in resultaten binnen. Ja. Of doelpuntenmakers, of chinstanders uitschakels, daar gaat het uiteindelijk om. Het gaat er net om hoe het maar goed gaat uiteindelijk. Zo is het. Ja, en want hoe vaak is het over Fries kampioen tennis geweest? Nou, ik denk dat ik in ieder geval al mijn jeugdcategorieën wel een keer Fries kampioen ben geweest. En sommige zelfs in 2 categorieën tegelijk. Maar ik ken het wel. Ik denk dat ik, als ik het nou weer omzag, vroeger misschien iets te vol, iets te makkelijk, iets te vol talent misschien. En dat ik, als ik vroeger wat harder werk hier, dan ging ik nou misschien net hier zitten. Nee. Maar aan die kant? Nou, misschien wel, ja. Ja, het is roen zoals het roen is. En soms is het wel goed om misschien eens harder te formaten werken. Ja. En dat het net... Heel erg moeilijk, hè? Omdat er maar 3 van een lichting van een PRI echt de top kan halen. En zeker Europees jongen is het hartstikke moeilijk. Dus die jongens moeten ik op een gegeven moment met ze kiezen voor een maatschappelijke carrière. Ja, en dat is mijn voetbal. Voetbal is dat wat makkelijker. Het is wel wat breder, hij is langer de tijd om door te groeien. Maar goed, de concurrentie in het voetbal is ik natuurlijk gigantisch groot. Is ik groot, en, maar ja, er zijn iets meer mogelijkheden, denk ik. Ben je nou jaloers op zijn carrière? Nou, net jaloers, trots. Ze waren al zijn eigen ding. Het is natuurlijk fantastisch als van die hobby, die sport of die werkmaatje kist. Ja. Dus dat is mooi, maar dat is mooi voor hem. En waar komen die sportieve krachten van je, waar komt dat waai? Bij mijn mem, hè. Dus dat betreft, ja? Nee. Het flegmatieke komt bij mijn hartvet volgens mij. Maar, ja? En misschien het talent ik wel, maar het harde werken dat komt bij mijn mem vet. Want, wie zei ik een goede sporter? Ja. Zij korfbalde ik, dus altijd op een goed niveau volgens mij. Maar de vrouw van Riemer van der Velde had ze nog korfballen ook. Met Annie. Ja. Met Annie, ja. Maar daar heen het van. Maar wie zei ik, ben ik competitief? Of wie hem had ik dat hij zei van erachterom en onderom? Ja, wat dus wel wie is dat we mochten alles doen. Maar als we dienen, dan moesten we het in ieder geval goed doen. Fanatiek doen, net de kansjes er van ouder rennen. En in ieder geval een bepaalde periode oud. Dus net van ene week op de andere week wat oors doen. Dat wie ik net onder orde, maar dat wie wel, zij stutsen ik vol het team. Weet je om beginnen? Dan maak je oud en dan maak je het zo goed mogelijk doen. Ja. Ik heb nog één prangende vraag aan die, Pieter. Want dat vreegt elke die in hem natuurlijk al. Waarom nou FC Grains? Waarom nooit bij Heerenveen voetballen? Waarom? Ja, op het moment dat ik zegtje toen wie FC Groningen natuurlijk de club in het noorden. En het is heel simpel dat wie ik de enige club die mij toen vregen had om samen met Cambuur overigens om voor hun te kiezen. En het is toen FC Groningen geworden. En daar ben ik heel blij om, want het is een geweldige club. Het is ook een club die elke keer als een soort griene trie door mijn carrière rent. Als voetballer, let er nog een keer weer om geweest. Als jeugdtrainer en nu als hoofdtrainer. Dus ik ben er zeer blij om. Maar ooit Heerenveen? Oh, dat weet ik net. Op dit moment denk ik er helemaal niet aan. Op dit moment is FC Friesland Groningen is het voor mij. Nog wel een beetje bedij. FC Groningen op dit moment is het mijn volle aandacht. Ja, en je ben ik FC Grains fan zeker. Nou. Ik heb een green hat, maar dat is van korfballen. Dus van korfballen, maar net voor FC Grains? Nee, het is fantastisch om in de Euroborg te wezen. Fantastisch stadion, mooi publiek. Stiet er altijd achter, dus... Ik ben overigens vaak bij NV, vind ik mooi. Okay. Een green pompenblad. Een green pompenblad, nou dat is een hartstikke mooie afsluiting. Behalve dat ik weet wel wat uitslag wordt, 30 januari. Nou, ik durf uw voorzitter Jon Schuren van de supporters net tegen te spreken. Dus 0-3. Ik geef maar hem mee. 0-3 wordt het mensen thuis voor FC Grains en SC Heerenveen. Als we Pieter Huisra, Leo Maier, hartstikke bedankt voor de komst hierheen, want we zijn alweer aan de eind. Want zo via deze bobslag, na weekend en ben we er weer, maar weer oren gasten. Nou, dadelijk is er Nijs en Joert nog een heel noffelijk jongen te wensen. Doeg!
Kreng hoort, ja.